What's poppin? Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe vlog. Ik ben samen met Soraya. Laat je mooie haartjes even zien. Oh, nee. Vandaag gaan wij een hele speciale vlog doen, want vandaag is namelijk alles andersom. Helemaal zo, wow. En wat houdt dat in, Soraya? Alles andersom. Dus ja betekent? Ja, nee, grapje. Ja is nee en nee is ja. En als we iets leuk vinden, vinden we dus niet eigenlijk. Leuk. En als we iets niet leuk vinden, vinden we... eigenlijk leuk. Kijk, je snapt het helemaal. Helemaal. Maar je mag dus geen fouten maken. Dus als jij naar de McDonald's wilt, dan zeg je... Ik wil niet naar de McDonald's. Bah! McDonald's is zo vies, ik wil er echt nooit meer naartoe. Maakt je zo gezond. Ja, precies. En dan mag je gaan. Of nee, dan mag je niet gaan. Maar eigenlijk betekent dat dus dat je wel mag gaan. Maar dat betekent weer dat je dus niet mag gaan. Ja, maar ik wil niet naar McDonald's. Je bent echt lelijk. Oh, dat is echt heel erg om te zeggen eigenlijk. Echt lelijk ben jij. Yes, ik ben lelijk. Ik ben een vet varken. Ja. Oké, we gaan beginnen. Ik ben benieuwd. Het gaat leuk worden. En we zijn in mijn hometown Antwerpen. Mijn stad. Klopt ze op mijn borst? Mijn stad. Nee, je moet even op mijn borst sowieso. Mijn stad. Bam. Nog een keer harder, harder. Mijn stad. Let's get it. Nou, ik zie hier trouwens al een chocoladewinkel voor me staan. Waar ik niet naartoe wil. Bah, ik haat chocolade. Oké, we gaan kijken wat we gaan meemaken, want alles is stom vandaag en ik voel me heel slecht. Ik ook. Let's go. Of nee, laten we blijven zitten, zeg maar. Ja, laten we les even. Oké, let's go. Niet let's go, maar let's go toch wel. Bah, wat een vreselijk lelijke ringen en kettingjes. Heel lelijk. Echt niet mooi. En die is ook echt heel goedkoop. Heel goedkoop. Heel goedkoop. Daar kan ik er zo 1000 van kopen. 2000. 10.000. Ja, 10.000. 1 miljoen. 3 miljoen. 10 miljoen. Bah. En ze glinsteren ook totaal niet mooi. En ik ben ook helemaal niet jaloers dat ik ze niet kan betalen. Soraya, ik vind je echt stinken. Ik jou ook. Je ruikt echt niet lekker. Je voeten stinken. Jouw hoofd stinkt. Je neus stinkt. Je lippen stinken. Lelijk. Je haren stinken. Dat zijn eigenlijk allemaal complimentjes die we nu aan elkaar niemand geven, jongens. Ons. Ja, niemand kijkt naar ons. We zijn totaal niet vreemd. Absoluut niet. Mensen die op de roltrap staan zijn echt super sportief. Die zijn echt heel gezond en sportief, mensen die op de roltrap staan. Toch? Heel sportief. Op de roltrap staan. Heel sportief. Heel sportief. Dit is echt een mini headset. En omdat het andersomdag is, heb ik hem dus bij mijn oog in plaats van bij mijn mond. Want mijn oog communiceert met de mensheid. Ook nog even DJ'en. Hoor je me? Ja. Ik hoor jou ook heel erg goed met deze geluidsdempende kappen op mijn oren. Ik vind roze echt een volledig lelijke kleur, want ik ben super onmannelijk. Of nee, wacht, ik ben super mannelijk, want ik vind roze een totaal lelijke kleur. Ik ook. Jij vindt roze ook een totaal lelijke echt kleur? Super lelijk. Maar jij moet deze dus niet voor mij kopen. Want als jij deze niet voor mij koopt, dan ben je niet mooi. Andersomdag is zo moeilijk, ik heb denk ik in mijn broek geplast. Niet, ik snap het ook niet meer, hou ze even vast. Oké. Kijk al deze actiefiguren, jongens. Ik vind actiefiguren echt stom. Actiefiguren zijn echt voor nerds, vind je niet? Echt leuk eigenlijk. Ik zou mijn geld echt nooit uitgeven aan actiefiguren. Ik wel. Ik heb er totaal geen 10 op mijn kamer staan. Ik wel. Ik vind actiefiguren echt stom. Zo stom, bijna even stom als dat ik jou vind. Zo stom vind ik actiefiguren. Kijk hoe stom. Dit is toch gewoon. Ik vind het gewoon echt stom. Mag ik dat zeggen dat ik het stom vind? Ik vind het gewoon echt stom. Ik vind jij dat mag zeggen. En ik ga er geen 1 kopen. Ik ga er nu geen 1 kopen. Want ik vind ze heel stom. Wat is er, Soraya? Wat heb je nou weer te zeuren? Ja, ik vind deze niet leuk. Zou ik deze misschien... Ja, moet ik deze hier laten? Of? Ja, tuurlijk moet je die hier laten. Je mag hem niet hebben. Ik ga dat toch niet kopen? Wat doe je? Je moet hem hier laten. Je mag hem niet... Oh, nee. Nee, ik bedoel meer van hij is superleuk. Je mag hem wel hebben. Soraya, je mag hem wel hebben. Nee. Soraya, hoe duur is die? Je mag hem... Nee. Soraya, je mag hem wel hebben. Soraya, je mag hem wel hebben. Sorry, mensen. Sorry. Je mag hem wel hebben, Soraya, voor de duidelijkheid. Nee. Niet hebben? Die... wacht even, man, bro. Die mag jij, nee, die mag jij inderdaad niet hebben. Die mag je wel hebben. Die mag je wel hebben. Wat is dit überhaupt? Er is er 1 buiging in. Yo, doe even normaal. Oké, momentje jongens. Be right back. Oh, Soraya, dit is echt niet bizar. Yo, ik zie een super eng lava monster voor me staan. Wow, ze is eng. Haar haren lijken wel van steen. Van kool. Yo, ik wil deze totaal niet hebben voor mij thuis. Wanneer ik aparte filmpjes ga kijken wanneer jij er niet bent. Wat? Oh, ik voel me echt helemaal duizelig. Zet hem eens op. Ik bedoel, zet hem eens niet op, want ik voel me totaal niet duizelig. Dit is echt heel moeilijk, jongens. Het is, ja, je ziet mij, maar je ziet mij ook weer niet. Ik zie niets 3D'lig. Wacht, je ziet me wel, maar je ziet me ook weer wel, moet ik dus zeggen. Want je ziet me niet. En omdat het andersomdag is, zie je me dus wel. Nee. Ik word duizelig, ik wil naar huis. Oké, jongens, het is belangrijk dat ik nu wel een fout maak. Want als ik namelijk geen fout maak, dan is al mijn geld er nog wel. Met andere woorden, ik mag geen fout maken, anders ben ik blut. Wat wou je vragen? Mag ik die TV niet kopen? Of je deze televisie niet mag kopen? Deze televisie kost niet 2000 euro en het gaat mij, als ik het koop, niet blut maken. Oftewel, ik ben de pineut. Soraya, je mag hem wel hebben. Maar hij is niet in solden. Maar hij is... Oh, hij is inderdaad in korting. Oftewel, hij is niet in korting. Maar alsnog mag je hem wel hebben. Je mag hem van mij hebben. Je mag hem van mij kopen.
We gaan er vandoor. Ik wil niet naar de speelgoedwinkel. Job, ik heb mijn huis gevonden. Je hebt je huis niet gevonden. Nee, ik heb hem niet gevonden. Je hebt je huis niet gevonden. Oké, laat even zien waar niet jouw huis staat. Daar? Is dit niet jouw huis? Dat is niet jouw huis? Ga er dan maar niet in staan. Dit is echt zo raar, hè, jongens. Wat allemaal. Nee, doe normaal. Als je hier invalt, kom je er misschien gewoon niet meer uit als je slecht bent in klimmen. Oh, als je goed bent in klimmen. Je bent niet klein. Je bent heel groot. Je bent 2,40 meter. Jij 3 meter. En ik ben 110 kilo. Ja. Exclusief BTW. En ik weeg niks. Luister, ik wil niet naar de... Waar is die überhaupt? Oh, ik wil niet naar de speelgoedwinkel. Let's not go, want we willen niet naar de speelgoedwinkel. Wat is er nou weer met je hoofd? Mag ik niet het hele rek meenemen? Want het is niet in korting. Of je niet dit hele rek mag meenemen. Dit zijn er misschien wel meer dan niet 400. Ja. Dat wordt niet duur. Dat wordt niet duur. Nee. Nee, dat gaat totaal niet 2000 euro kosten. Nee. We gaan totaal niet van droog brood moeten leven de komende jaren. Absoluut niet, nee. Nou, dan mag jij het van mij meenemen. Allemaal. Je mag het allemaal hebben. Inderdaad. Niet doorlopen jij. Kom hier. Job? Wat doe je? Ik ben niet bang voor deze slang. Ik wil hem niet meenemen. Weet je dat deze slang niet langer dan mij is? Of hij is... Wacht, hij is even lang als mij. Dus hij is niet even lang als mij. Soraya, ik kies jou niet. Doe watersproeiaanval met je wenkbrauwen. Ga door met dansen. Hey. Ga in je pokebal. Nee, jongen. Je moet niet met spullen gooien. Nu gaan we hem kopen ook. Nu gaan we hem niet kopen. Goed zo. Niet goed zo. Deze is zo niet cool. En ik wil deze totaal niet hebben. Want ik hou totaal niet van slime en dingen openknippen waar geen Orbeez in zitten. Ik hou daar totaal niet van. Mag ik hem alsjeblieft niet meenemen? Ik mag je niet meenemen. Dus... Handen omhoog. Handen niet omhoog. Ik wil dat je nu niet al je geld... Moet ik dan mijn handen wel omhoog? Nee. Handen niet omhoog. Ja, maar ik handen... weet niet wat je doet. Luister, het is andersom dag. Handen niet omhoog. Ik ga je niet neerschieten. Prenken, hè? Nee, luister. Ik ga je niet neerschieten als je je handen niet omhoog doet. Ik bedoel dat ik je dus wel ga neerschieten. Maar het is andersom dag, dus ga je niet neerschieten. Handen niet omhoog, nu. Ja, ik neem je nu niet meer serieus. Luister, geef al je geld nu niet aan mij. Natuurlijk ga ik dat niet doen. Nee, maar... Nee, luister, het is andersom dag. Dus geef het nu niet aan mij, want ik schiet je anders niet neer. Tot morgen. Nee, luister, kom niet terug. Kom niet terug. Ik ben echt slecht overvallen. Dit is waarom ik gefaald ben bij de overvalschool. Ik ben niet goed in skateboarden. Yo, ogen die je niet moet kapot gooien om er niet iets uit te krijgen, die wil ik sowieso niet hebben nu. Agressief. Nee, is wel agressief. Nee, is niet agressief. Het is niet agressief en ik wil het niet nu afrekenen. Dus dat gaan we niet doen. Gaan we het niet doen? Ik kan echt niet meer volgen, joh. Gaan we het niet doen? Zeg maar gewoon dat we het niet gaan doen. Yes, dan pak ik er nog één en dan zeg jij nu weer dat we het niet gaan doen. Gaan het niet doen. Dus dan mag ik ze alle twee niet afrekenen. Eventually. Ik ga dit niet kapot gooien. Dat zou ik nooit doen. Ik ga het niet opruimen. Waar is mijn mannetje? Daar. Oh, daar is mijn mannetje. Oh nee, ik heb niet iets gekregen wat op Soraya lijkt. Wacht even. Dit lijkt totaal niet op Soraya wanneer ze honger heeft en al mijn Ben & Jerry's uit de koelkast wilt opeten. Hij is echt super mooi. Ik zou echt met hem willen trouwen. Kusje. Insecten. Nice. Volgende. People say I have very big forehead. They say it's huge. It's like airplane field. So... Klonk hard. Dat deed totaal geen pijn, man, bro. Oeh. Een spoeder. Of nee, wacht. Of ja, wacht. Het is, ik weet het niet. Ik weet niet wat het is, maar ik ben er totaal niet bang voor. En het is echt een hele mooie kleur. En vanaf nu is het niet mijn beste vriend die ik nooit bij me draag. Nice. Ik heb totaal geen honger. Totaal niet. Jij hebt ook totaal geen honger, toch? Je hebt helemaal geen zin in McDonald's. Bam, McDonald's. Ja. Even wijzen. Bam, McDonald's. Wacht even, het is andersom dag. Dus hoe wij normaal gesproken een goed gevulde burger zouden willen hebben, moeten wij nu alles eraf halen. Want het is andersom dag. Jij wilt een goed gevulde burger, dus alles moet weg. Ik wil niet gevulde goede burger. Nee, dat is een leugen. Ik bedoel, dat is geen leugen. Ik weet het niet meer, maar ik haat McDonald's en we gaan er niet naartoe. Andersom dag, hè jongens. Onthoud het goed. Nou, let's go. We gaan eens even kijken. Ik ben niet Nederlands. Laten we daarmee beginnen. Ik wil het niet hier opeten. Dat is ook heel belangrijk. En ik wil totaal geen hamburger van 1 euro. Even kijken. Nee, die wil ik echt totaal niet. Ik hou totaal niet van deze hamburger. En ja, zoals ik dus al aangaf, we moeten hem niet personaliseren, want we willen een niet goed gevulde hamburger. Of nee, normaal zouden we wel een goed gevulde willen, dus helaas. Deze mag weg. Dit mag weg. Zo, een lekker portie augurken. Voor 1 euro. Maar wat zou, even buiten alle andersom dingen om, wat zouden die mensen wel niet denken die het moeten maken? Die denken, maar dat is een dure konko augurk. We betalen zo meteen 50 cent voor een vies verlet stukje augurk.
Oh, nee, maar ja, ik bedoel, nee. 50 cent per augurk, je hebt toch altijd twee? Ja. Hoe krijg je er één? Als we er één krijgen, ga ik McDonald's aanklagen. Ik meen het. Oké, let's get it. Toepassen. Niet toepassen. Andersom is weer begonnen. Je hebt er geen zin in, toch? Niet toepassen. Oké, niet toevoegen aan bestelling en niet afrekenen vooral. Dit is niet het einde. Dit is echt heel erg, jongens, wat we nu gaan doen. 1 euro voor niet... Nee, niet 1 euro. Voor niet 1 augurk. Let's get it. Niet afrekenen. 1 hamburger McMoment. Of niet 1 hamburger McMoment. Met alleen lekker een stukje augurk. Word er gewoon blij van. Word je toch gewoon spontaan door dansen? Ja. Doe eens even. Laat die mensen even zien wat voor moves je hebt. Ish. Maar luister, ik ben echt benieuwd of die mensen nog gaan navragen. Klopt het? Want meestal krijg je dat wel. Nee, dat denk ik niet. Nee, ze gaan gewoon echt letterlijk augurk in een bakje doen? Ja. Oké, even buiten al het andersom om. De man van de McDonald's raakte een beetje geïrriteerd. Hij gaf mij dit. En je ziet dat dit een hamburger is. Dus ik zei, oh, ik had alleen augurk. Hij zegt, alsjeblieft. Oké, maar dat is... Nee, wacht. Er staat wel iets op. Geen broodje, geen ketchup, geen mosterd, geen uien, geen patty. Het staat er wel op zoals ik het heb besteld. Het voelt wel als een burger. Oké, wacht even. We gaan het even checken, man. We gaan even kijken. Hij raakte geïrriteerd. Ik zeg, ik had eigenlijk alleen augurk. Hij denkt, waarom zou je? Dus hij geeft mij die burger zo van, neem hem mee. Dan pak je de augurk maar. Nou, nu is dus het mooie... Wacht even, heeft hij nou alles eraf gehaald juist behalve? Hij heeft juist alles eraf gehaald behalve de burger. Dus juist hetgene waar ik om vroeg. Kijk maar, kijk hier, ja. Hier. Ik heb gevraagd om geen broodje te doen. Geen ketchup, geen mosterd, geen uien, geen burger. Dus alleen de augurk. Maar in plaats daarvan heeft hij juist... Vlees. Ja, nee, ik heb alles eraf laten halen. Vlees, broodje, alles. Dus ik denk van, ik ga alleen augurken krijgen. Nee, maar ik snap het wel, jongens. Het is ook gewoon raar als iemand dat doet. Hier, Soraya, neem even een hapje. Even een hapje van de burger. Even laten zien hoe lekker het is. Nee, wacht. Hoe niet lekker het is, hè. Niet doen. Maar het is nog steeds lekker. Nee, het is niet lekker. Het is niet lekker. Het is heel gezond en het is totaal niet lekker. Lekker sappig. Lekker sappig. Ligt er totaal niet sinds vorige week dinsdag. Alsjeblieft. Dank u. Oké, even ruiken. Oeh, dit stinkt. Het is zo vies. Ik zou dit nooit op me spuiten. Hey, psst. Vind je niet mooi? Zullen we niet daten? Oh joh. Eén die zei oeh, ander zei riri. Dit vind jij vast echt stom, hè, al die make-up. Stom. Vind jij echt stom, hè? Dit heb ik ook. Dat zou jij nooit op je gezicht dragen, hè? Want jij houdt daar niet van. Ik ben natural. Jij bent helemaal fully natural. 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 Nee, ezel is niet terug, de ezel. Werknemer, oh, sorry, ja. Dit is een werknemer, dus ik kijk heel boos naar me. Niet aanraken, niet aanraken. En dan moet je wel aanraken eigenlijk, hè? Want het is andersom dag. Het is niet ongemakkelijk, hè? Nee. Kom snel, rennen. Snel. Je vindt het niet ongemakkelijk, hè, wat ik nu doe? Nee, hè? Vind het niet ongemakkelijk, hè? Nee, hè? Vind het niet ongemakkelijk, toch? Dat is bijna zielig. De beste naam voor een hamburger. De niet beste naam voor een hamburger. De lokale held. En die moet ik eigenlijk wel proeven vandaag. Als een hamburger de lokale held heet, moet je hem proeven. Moet je hem niet proeven. Dan moet je hem niet proeven. Sorry, andersomdag is niet moeilijk. Hoe moeilijk is het? Niet moeilijk. Niet moeilijk. We doen niet de radicale masker challenge. Ik ga niet proberen om er zoveel mogelijk op mijn gezicht te doen. Niet let's go. Oh, je doet mee. Je doet niet mee, bedoel ik. Nee. Je doet niet mee. Oh. Mijn hoofd is te dik. Ik heb een te groot voorhoofd. Is er dat geen andere? Is er geen andere die ik wel op kan doen? Oh, jongens, pak hem eens voor me. Pak hem niet voor me, bedoel ik. Ik ga hem namelijk niet opzetten. Kom eens. Kusje. Stel voor, ik zou altijd het masker dragen. Zouden we dan nog een relatie hebben? Echt niet? Nee. Jawel toch? Kunnen we toch gewoon uit eten zo? Wat wilt u bestellen? Doe mij maar een stift, zodat ik wenkbrauwen kan tekenen. Hé. Hey. Oké, jongens, ik heb het een beetje benauwd. Dus zo voelt het om aan de realiteit te willen ontsnappen zonder dat het kan. Hier komen. Nee, ik mag dus door. Nee. Je moet strijken. Ja, maar ik mag doorlopen, want je zei hier komen en het is andersomdag. Niet hier komen, je moet niet strijken. Ik moet niet strijken. Oké, dan ga ik niet strijken op dit moment. Ik ben zo hot dat mijn hand een strijkijzer is, wist je dat? Ik ben totaal niet goed in stuiterballen, Soraya. Ben je niet goed in stuiterballen? Nee. Vangen, ja? Niet vangen bedoel ik. Niet vangen. Ja, oké. Nee. Je bent heel slecht hierin. Gooi hem niet terug naar mij. Jeetje, wat ben jij een slechte gooier. Je bent waarschijnlijk nog slechter in vangen. Ik had volledig niet gelijk. Je bent heel goed in vangen, juist. Jij bent toch dat meisje waarvan de wenkbrauwen elektriciteit geven? Wacht 2 seconden. Ik ga het niet tegenaan houden, hoor. Maar wacht even. Ogen dicht. Ah, dankjewel, man. Hij is geladen. Dan kan ik even opladen in de trein. Ik kan niet opladen in de trein, natuurlijk. Dankjewel. Weirdo. Een ezelmasker. Die ga ik totaal niet kopen. Ik ben eigenlijk een ezel, maar omdat het anders zondag is, doe ik als een big.
niet moe. Aan. Moe! Ik ben moe. Ik ben moe en ik ben niet moe. Miauw! Meh. Woef. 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 Wat doet een ezel eigenlijk? Ja, ik mag het niet nadoen, want het is andersom dan. Dat is gewoon wat jij eigenlijk zegt, maar die ik moet opruimen. Dat is wat ik hoor. Job, je moet opruimen. Ik ga deze hele dag oplaten. Als ik hem één keer afdoe, mogen jullie mijn YouTube-kanaal hebben. Ik heb bij nader inzien dat niet. Maar ik ga hem wel proberen op te houden. Ik heb de allergrootste tas gevonden. Hier kun je alles in meenemen. Gewoon wat je ook nodig hebt, het past erin. Alles, hè, Soraya. Alles. Je kunt er alles in meenemen. Alles. No limits. Zo, een mooi dagje in de stad. Oh, hallo meid. Hoe is het met jou? Wil je misschien niet aan mijn tas zitten, meid? Die is nieuw. Is van alligatorleer. Heeft mijn vriendje Diederik voor me gekocht. Mooi. Is toch een prachtig tasje? Nee, vind ik niet. De jongens ophalen van de hockeyvereniging. De boot ook bij weer. Ga jij voor mij even wat caviar pakken? Ja. En een lekker champagne. Dat heb ik wel verdiend na deze harde dag werken. 1000 producten die 1 euro kosten. Geef mij 30 seconden en ik mag elk product van 1 euro pakken wat ik zie. Akkoord. Je gaat niet akkoord? Dat vind ik niet tof van je. Let's not get it. Ik heb mijn eerste object van 1 euro niet gevonden. UFO-magneten. Ik heb ongeveer nog 20 seconden. Oeh, wat is dit? Wat is dit? Een pressen papier. Oh, voor papier te pressen. Everything I need. En het past op je voorhoofd? Pas niet. Ik ga hem wel meenemen. Ik heb al 2 producten van 1 euro. Ik zoek nog iets van 1 euro en ik heb nog 10 seconden. Gum van 1 euro. Een gum van 1 euro? Het is een eenhoorn. Het is niet 1 euro. Het is niet 1 euro. Dus dan gaan we het niet meenemen. Nee. We hebben nog heel veel tijd over. Heel veel tijd. Heel veel tijd. Dus we gaan hem niet... We gaan niet verder. We gaan hem niet verder. Let's go. Yo, kijk hoe cool deze zijn. Zijn oog popt er gewoon uit. Dus eigenlijk heb je sloffen waarvan de ogen eruit poppen. Waarvan de ogen niet eruit poppen. Nee. Kan ik als ik in jouw buik kieto ook je ogen eruit krijgen? Is niet gelukt. Oh, het is gelukt. Ik lijk nu niet op een 8-jarige die snoep gaat stelen. Oh, doe niet nog eens. Hey, ik ga vliegen. Niet vliegen. Omdat mijn leven niet in balans staat, probeer ik iets te vinden wat wel in balans staat. En dat is dit spel voor 2 euro. En wij gaan zo meteen in de wind proberen hier een gebalanceerde toren van te maken. En de winnaar krijgt iets lekkers. Niet naar keuze. Heavy metal in 3, 2, 1. Yo, hey, Herman. Herman, denk nou aan je rugklachten, Herman. En nu is het echt je eigen schuld. Job, ik heb iets gezien dat ik echt wil hebben. Wat wil je echt hebben? Een zelfroerende beker? Ja, dan kan ik mijn thee drinken met heel veel suiker waar ik zelf niet meer in moet roeren. Maar je wilt hem dus niet hebben? Ik wil hem niet hebben. Maar dan mag je hem van mij wel meenemen. Helaas, pindakaas. Haai op mijn hoofd. Oké, jongens, bel de politie maar. Ik ben ken bij deze. Ik heb net iets afgerekend en ik pakte per ongeluk iets van de balie wat ik niet heb afgerekend in alle haast en snelheid. Dus ik heb nu een USB-kabel die ik niet heb afgerekend. Dus ik ga hem nu proberen terug te brengen. Alleen het ding is, er was een vrouw in de kassa en ik begon Engels tegen haar te praten. En pas toen ik klaar was met pinnen, zei ik goedemiddag hè. Dus ik heb er een beetje een maning genomen en nu moet ik weer terug om eigenlijk te zeggen dat ik volgende keer iets heb gestolen. Hoe cool is dat verhaal? Heel cool. Wil jij het voor me terugbrengen? Ja. Ik vind het een beetje ongemakkelijk. Nee, okay. Nee, ja, tuurlijk. Ik ben net tegen die vrouw. We kunnen het in het begin neerleggen. Ik denk dat het uit het begin komt. We gaan een diefstal recoveren, jongens. We gaan niet aan stelen doen. De grote vraag is alleen, waar komt dit vandaan? Want het lag dus op de kassa. Dus waarschijnlijk heeft iemand het gehaald die het uiteindelijk toch niet wou. Dus ik moet nu proberen het terug te leggen ergens. Soraya, geef mij een willekeurige letter. Gewoon eentje die zo in je opkomt. Nu. Waarom? Geef me erin. Nu. T. T? Een T. Oké. En nu een kleur. Gewoon een willekeurige kleur. Bruin. Oké, T en bruin. Oké, dat is alles wat ik nodig heb. Tot zo. Andersom dag, hè. Tot zo. Ik ga nu proberen om een product te vinden wat bruin is en begint met de T. Soraya zei het. Ik ga het regelen. Kattenvoer begint met de K en het is niet bruin. Borden beginnen met de B. En dit is regenboog. Niet bruin. Tijdschriften beginnen met de T. Thee, maar helaas, niks hier is bruin. Tiramisu, maar ja, het is eigenlijk niet echt bruin. Het is bruin met wit en allemaal andere. Ik moet echt iets met thee, volledig bruin, maar zo lekker. Nee, wacht, het is vies, dat is het. Het is andersom dag, het is vies. Bah. Fanta, geen thee. Sprite, geen thee. Niet thee als in drinken, maar geen letter thee. Cola, bruin en thee op. Bruin, en het is een taart. Begin met de T. Het is volledig bruin. Het is van chocolade. Oh, dit is echt heel erg, jongens. Maar ik ga het toch echt doen. Yo, dit ding is zwaar. Wacht eens even. Moet ik het nu ook andersom eten? Ik bedoel niet via mijn billen. Dat zou heel raar zijn voor de video. Maar ik bedoel meer, normaal eet ik met handen. Het is andersom dag. Het is nu zonder. Het is wel een T. En het is bruin. Wat nu weer, Soraya? Wat nu weer? Mag ik geen euro? Tuurlijk mag je geen euro. We gaan hier toch geen euro aan uitgeven? Dank je. Wat? Ik mag geen euro. Ah...
Oeh, je mag geen euro. Oh. Ah, met die kleine, pikkerige handjes. Dat nou, laat mij drie keer raden waar je voor gaat. Zal je gaan voor de ponies of voor de voetballen? Wat denken jullie, jongens? Like en laat het weten binnen 3 seconden. Ik ga voor de ponies. Nee, je gaat niet voor de ponies. Je gaat niet voor de ponies. Nou jongens, ik had laatst al een bandje voor haar gewonnen. Dat was deze. Dus ja, ze wil natuurlijk deze, jongens. De echte pony. Go for it. Zijn hierin? Ja, dat moet daarin. Natuurlijk moet het daarin. En nu draaien met die app. Harder, Soraya. You got this. You don't got this, bedoel ik. You don't got this. Oh, maak hem open. Maak hem open. Is het een pony? Is het een vliegtuig? Ja, je hebt een super sweet fluffy legendary ponytail pony rainbow sweetener. Doe hem even om. Of wat? Soraya, we kunnen hem aan je wenkbrauw hangen. Gang. 1 euro weg. Of nee, zo. Het is nice, dus we moeten zo doen. Andersom dag. Ze hebben hier een automaat waar je in plaats van frisdrank en koekjes telefoonhoesjes uit kunt halen, man bro. Oké, ik wil sowieso die girlboss. Want ik ben een girlboss. 55. Oké, we gaan even kijken. Hoe duur is dat? 55. Hey, is leuk gekend hebben. Houdoe. Alright jongens, ik ben weer terug thuis. Of nou ja, eigenlijk ben ik dus niet terug thuis. Ik ben niet thuis. En ik heb de cake ook niet op tafel staan. En ook vooral niet met spulletjes waarmee ik de cake nog kan personaliseren. Ik zal het jullie niet laten zien. Check dit niet. Dit is de cake die ik helaas op een andere manier ga moeten eten. Want normaal gesproken eet ik hem met mensen voor ik en vandaag dus zonder handen. Ja. En hiermee ga ik hem personaliseren. Dus we gaan het checken. Het heet daarom ook Pimp My Cake. Je maakt je eigen taartsoort ervan. Ik kijk er naar uit. Of ik bedoel, ik kijk er niet naar uit. Dit is zo verwarrend. Let's just do this. Nou, ik heb er helemaal geen zin in. Laat ik dat voorop stellen. Ik heb helemaal geen zin. Maar goed, ik ga dus nu de deksel er niet afhalen. Very important to know. Let's not do this. Oeh, oké. Okay. Ah, bah. Eeuw, ik word er misselijk van. Ik heb hier nou echt totaal geen zin in. Maar goed, even buiten het hele omgekeerd stukje om. Ik moet met mijn handen dus niet eten. Nee, ik moet het omgekeerd doen. Dus alleen mijn mond zonder handen. Ik heb er geen zin in. Maar we gaan het alsnog doen. Vanaf nu weer omgekeerd. Ik heb er inderdaad dus geen zin in. Oké, let's go. Wat ga ik doen? Ik ga hem eerst versieren. Laat ik gewoon simpelweg beginnen met een mooie toet. Slagroom. En die gaan we zo aan de zijkant gaan we die er mooi omheen doen. Als een mooie suikerige krans. Kijk eens aan jongens. En nu moet ik natuurlijk iets gaan schrijven. Nou, zul ik gewoon even lief doen? Zul ik even een hartje neerzetten zo? Een prachtig... Oh wow, dat moet hard geknepen worden. Dat moet niet hard geknepen worden moet ik zeggen. Ja, dit is het aller, letterlijk het allermooiste hartje. Zeg maar het omgekeerd werkt nu extra goed. Dit is het allermooiste hartje. En dan ga ik nu natuurlijk even de J en de S neerzetten. Want ik en Soraya houden heel veel van elkaar. Red me alsjeblieft in deze relatie. Nou, dan gaan we de J en de S. Fantastisch. En om het nog een beetje af te toppen, gaan we nu deze sprinkels eroverheen gooien. Let's... Nou, komt ook niet heel erg veel uit. Of er komt heel erg veel uit. Bizar. Let's go. Oh yeah. Oké, nou weet je wat? Ik ga ze gewoon lekker allemaal open doen. En dan gooien we dat ding gewoon ondersteboven. En dan zien we wel. Oké, dat was een heel onverstandig idee. Dat had ik niet moeten doen. Zo. Nou. Oké, dan. Dit is de taart. Nee, grapje. Dat is hem nog niet. Want ook deze dingen moeten er natuurlijk nog even overheen. Oh, hij is zo mooi. Is het een vliegtuig? Is het een taartje? Ja. Ja. Weet je, ik heb een trucje. Ik kan dit heel lang, zonder dat jij door hebt dat het lang is, want ik vertel gewoon iets super interessants. Mijn hoofd is eergisteren tegen een trap gevallen en sindsdien heb ik de superkrachten om spinnen door muren heen te kunnen zien. Zie je? Jij had niet door dat het zo snel ging. Oké. Oh, wacht, die slagroom zorgt juist voor dat het super messy gaat worden als ik het zonder handen eet. Dat is niet slim, joh. Ik ga het niet doen. Ik ga dus nu andersom, zoals normaal gesproken, dus eigenlijk mogen mijn handen er niet bij. Ik mag wel zo dingen aanraken. Oh. Maar niet met mijn handen. Oh, nu gaat het weer in mijn haar zitten en zo. Nu gaat het weer in mijn haar zitten. Ja, maar eigenlijk niet nodig. De video is al lang genoeg, maar... Hebben we nog een bepaalde soort regel of zo? Naast dat alles andersom moet, moet ik nog een kopsalt erbij doen? Is het binnen een minuut? Heb ik een bepaalde soort limiet? Al het slagroom opeten. Al het slagroom opeten? Ben jij wel helemaal lekker? Ja, jij doet al het slagroom erop, maar ik hou niet van slagroom. Ja, maar jij hebt een rode roze trui aan. En dat heeft er helemaal niks mee te maken, inderdaad, als je dat maar weet. Nou... Ja, ik mag natuurlijk niet met mijn handen... Ah! Oké, wacht. En die voorhoofd nu ook tonen natuurlijk, het is andersom blijkt. Nou, die van jou compenseert denk ik wel met 3 voorhoofd. Nee, dat is goed nee. Zo. 3, 2, 1...
Het is Sinterklaas! Wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas! En natuurlijk slagroom op mijn mond. Maar hij is heel vies gekeken, is vies, bam! Al het slagroom eten. Alles, je bent niet goed in je hoofd. Sinterklaas, Sinterklaas. Schip, ahoy, hoi, hoi. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Oh, je haar zit eronder. Mijn haar zit eronder. Ik ben tenminste swagvol, wat ben jij? Ja, schoon onder andere. Nee, ik niet. Wel lekkere taart. Mm. Ik zou hem wel 8 kerstbomen van de 12 geven, denk ik. Of misschien wel 9. Wat zou jij hem geven? Ik weet niet. Is niet interessant, ik ga verder met mijn taarten eten. Jo. Oh, dat slagroom moest op, toch? Oh, die vind ik echt niet lekker. Oh, dat slagroom moest op. Ja, maar het is nog niet op, het is allemaal daar. Jij kan mij niet serieus nemen. Mm. Ik ga jou niet serieus nemen. Wat heb je daarvan terug? Helemaal niks, jongen. Touché, zeggen ze dan. Touché. Touché. Ik ga deze taart verder. Oh, dat is een crispy stukje. Oeh, die wil ik. Oeh, die wil ik. Oeh, die wil ik. Het is andersom. Ik wil hem niet. En jij wilt hem dus ook niet. Touché. Touché, ik doe het lekker toch. Ja, dit was mijn andersomdag. Vond je het leuk? Doe even een... Is het auw, auw. Doe even een blauw duimpje omhoog, jongens en meisjes. Morgen om 5 uur ben ik terug met een nieuwe vlog. Bedankt voor het kijken. Abonneer ik op hier beneden. En ik zeg adios. En deze cake was de klos. Ik zie je morgen, want ik voel me als een tros. Slagroom, onder andere. Doei. Daar staan 400 calorieën op mijn gezicht. Ah, word je blij van.